Dan heb ik nu voor de tweede keer de tafel vol liggen. Dit is allemaal het materiaal wat ik zelf gekruist heb. Het begint hier met een hele mooie kruising, waar ik er heel veel van overgehouden heb. Een kruising met een reza. Er zit ook wel eens een tussen die ik waarschijnlijk nog weggooi. Deze, die kiemt met de hart. Wordt een beetje taai. Er zit ook prachtig mooi spul tussen. Aan de andere kant er zit ook resistentiegenen in. Dus in theorie, zo in deze kruising, zouden er 4 resistentiegenen in kunnen zitten. Maar de praktijk gaat het wel uitwijzen. Als ik dit spul meerdere jaren achter elkaar op mijn Phytophthora veld zet, dan zie ik wel dat bij sommigen hebben af en toe een beter cijfer en de jaren erop weer een slechter cijfer. Nou, dan zullen er waarschijnlijk minder genen in zitten, als dat er dingen bij zitten die alle jaren perfect overeind blijven met Phytophthora. Dus ook zonder merkers kom ik er dan wel achter of er meerdere resistentiegenen in zitten. Dit zijn de eerstejaars. En mijn hoofddoel is hier Phytophthora resistentie. Op zich is het best makkelijk. Dan kan ik gewoon in de praktijk selecteren op Phytophthora. Hoe gaat het nou normaal gesproken? Weet je, met dit materiaal in zijn werk. Van iedere 100 plantjes die ik uit zaad heb, dus 100 verschillende, houd ik er ongeveer 20 aan die mij sterk genoeg zijn op Phytophthora. Dat worden dan de eerstejaars. Van die eerste jaar hou ik weer ongeveer 20% aan, dus dan blijven er 4 over. En van die 4, dit worden dus nu de nieuwe tweedejaars. Van die 4 blijven er gemiddeld volgend jaar 1 tot 2 over. Dus in een paar jaar tijd ben ik van 100 teruggegaan naar 1 tot 2. Maar nou heb ik hier een kruising, die is heel erg mooi. Van de 100 waar ik daarmee begonnen ben, heb ik er ongeveer 30 overgehouden. Dus die was al beter in Phytophthora, met mooie knollen. En die 30 die ik overgehouden heb, daar hou ik er ook weer meer van over. Dus daar heb ik er nou van de 100 nog ongeveer 10 over, na 2 jaar. Maar het kan ook gebeuren dat ik met 100 begin. Dat het eerste jaar alles weggooi. Dus meteen op 0. Ja, dus afhankelijk dus van de kruising. De laatste serie wat betreft Phytophthora kruisingen, die ligt op tafel. Lijkt wel hoe langer ik mee bezig ben, hoe kritischer dat ik erop word en makkelijker weggooi. Maar er zit er ook enkele bij met een mooie rode schilkleur. Die hebben dan binnenin ook een beetje een rode vaatbundelring. Dus die gooi ik meteen maar weg. Dan heb ik ook zo'n serie, net als wat ik op de vorige keer heb uitgelegd, in de herkansing. Nu heb ik er uiteindelijk ruim 200 die de tweedejaars ingaan met Phytophthora resistentie. Dit gaat allemaal om zeer donkergele vleeskleur. Heb ik pas al laten zien dat ik daar de slecht al uitgegooid heb. Maar als je dit nu allemaal ziet, dan valt het allemaal nog niet mee. Ik heb de meest kiemlustige er al uitgegooid. Maar er zit nog wel spul bij, dat is niet zo heel erg goed. En de partijen zijn ook niet zo mooi. Veel diepe ogen.
Hier heb ik er een, die veroudert al heel erg, dus ik denk dat ik die gewoon weggooi. Maar ik ga toch maar wat door met het materiaal. Ik heb al heel wat verschillende. En ik hoop dat er toch wat moois uitkomt. Ik krijg in de derdejaars krijg ik voor het eerst een paar in zitten dat ik denk, nou, daar kunnen resten uitkomen. Nou, die laat ik later zien. Hier ligt de Aztec Gold, dat is een diploïde. Dan heb ik zelf ook een aantal met de Aztec Gold gekruist met een andere diploïde erop. En dan komen hier de nakomelingen liggen hier. Eens kijken of er nog wat uitkomt. Bedankt voor het kijken.